maar. Dan kan ik wel even genieten, hoor. Van deze dag, hoor. Soviet. Continue. Confirm. Kom. Main operating base. Nee, ja. Mars Hill. Poh, solid sexy. Lekker, man. Wo sind wir? Sarga. Someone died here. Всем позывным. Это жатва 01. Построен парк тяжелой техники на базе Елка. Конец связи. Nou, ik ben die Ruski. I am the Ruski. Klopt. Ja, sorry, ik dacht dat ik Ruski was. It's raining, I say. You're going into the front lines. Yeah, frontline boys. Ja, ja. Ja, frontlines. Всем позывным. Это жатва 01. Парк легкой техники построен на базе Елка. Конец связи. Radio uit. Waarom zou ik die kut strand van hem betalen?
Zapalniczka. Whoa. Holy shit. We are getting shot at. Zapalniczki. Kijk daar die regen. Ik zie overal. Zapalniczki. Ja goed, laat gewoon zijn. Ik heb er geen zin meer in. Ik ben er gewoon helemaal klaar mee langzaam. Ja, bij mij gaat het nou langzaam opbreken. Als ik gewoon geen communicatief gewoon uitleg met mensen, dan kan ik niet klikken. Dan gaat het bij mij heel moeilijk worden. Dat is echt niet meer. Ja, dat had je dus niet moeten doen. Je hebt ook andere mensen die gewoon daar niet mee overweg kunnen als je zo bent. Ja, dan hou het op, haar vriend. That is close. Benza. Holy shit. Ah! You are a soldato, eh? Dat niet. Ik zeg niet dat mij dit te intens is, maar ik moet ook nog volop inkomen in het spel. Ik zeg niet dat de gameplay kut is, maar de hit registration is nog een beetje raar. Of ik weet niet hoe dat zit, maar... Nou, van die level 2 helmets moet je kijken. Er is eentje met een damper op mij schieten. Dat is een psiep, psiep, hoor ik. Dat is niet met die damper. Die is met die damper en schiet op mij. Dat is 2 keer misgeschoten. Van die snapper. What the fuck? Waar zit die BAN-ZRR? Zet aan! Oh, echt hé!
Wat een kut headset, hé. Of wat een kut. Het zal wel. Waar de fuck is hij in? Hij is daar naartoe, oké. Joh, is net echt wel iemand 100% met een snapper en schiet op mij, hoor. Of iets met iets gedaan, zo ik hoorde zo. Hoorde ik zo en denk, oh oh. There are people dying. Where are we? Hey. Ik. Ik denk dat we die hebben. Ik heb nog een paar kogels. Wie is dat? Die kan wel. Hebben we die nou uitgeschakeld of wat? Lekker. Ja, goed. Loot of wat zei die? Ah, we overgenomen. Lekker man. Oh, lekker hoor. Kijk wat die friendly flaggers zijn. Wat de heck? Maar ik moet hier naar Arlevel. Arlevel. Wat? We're going to Arlevel. Ah. We are one team. Jerome. Are we winning?
I say yes. Maar ik loop gewoon met jullie mee. Ik heb hier RPG ammo. Er moet er ook al een paar gekild. Heb ik al mijn guns, al mijn dingen neergedropt. Wat is scheisse, waar. Wat is die guy? Cat! Ja, als ik dood ga, boeien. Maar dan heb ik die max misschien. Cat! Ren! Pick up! Waarom heb ik dat niet? Wat is ik? Ben ik al mijn max kwijt? Nee. Commando soldier, bist du hier? Ah. Waar kan ik hier die shizzle krijgen? Bopek. Een kutspel. Het was nog half magazijn om mezelf te beschermen. Oh, lekker. Nou weet ik hoe dit werkt. Oh my god. Wat is zij, joh. Kom. Kom, kutspel. Werk gewoon mee. Kom. Hop, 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 hop. Let's go. Ik hoef geen mens erop. Nou begin ik het ook weer een beetje te begrijpen. Want het was gewoon een beetje friend. En dan heb ik genoeg ammo. Dan kijk hier, 7, 8, 19, 11 magazines. Wow, dat moet wel genoeg zijn, toch? Oeh, dit is nog lekkerder. Dat is een fijne. Nee. Oh, die hoort bij ons. Ja, ik ben heel op die Amerikanen nog gefixeerd. Jongen, jongen, jongen.
is dit nou voor scheiß? Nou ga ik op de kaart kijken. Waar ben ik? Arle op neer, Arle wil. Ja, hier ben ik ergens. Oh, wat hebben die Russen een kutkompas, hé. Oh my god. Voor jongens, nou gaan we echt kut op. Oh nee. Annie Quip, Annie, ja, erop maar. Oh, ik ga het spel afsluiten, ik heb geen zin meer. Ik ga echt geen zin meer houden. Vind het niet meer leuk. Ik heb wel misschien nog mensen gekild, maar... Hele tijd regen. Ja, vind je het gek, kijk hoe zwaar je bent. Ja, ja, zeker. Dat is, weet je hoeveel kilo dat is wat je nou indragen bij een kogels? 7 magazines genoeg houden. Boah, fucking vet. Oh my god. Ik knalde er gewoon vol tegenaan houden. Oh, pek. Ja, het zou me niet verbazen als dat nog komt, dat je je kleren moet drogen en dat je af en toe eens ergens moet gaan eten. En het zou echt vet zijn, want dan heb je echt serieuze gameplay, jong. Dan moet je eten, dan moet je je kleren, dan moet je medicijn nemen, anders word je ziek. Dat gaat allemaal tegen je werken in de battle. Het is alleen niet zo spannend met deze als DayZ, weet je wel. DayZ is gewoon altijd onverwachts. Hier, dit is ook onverwachts, maar ja, dat is omdat hier geen gearfare is eigenlijk. Denk ik. Ik vind gewoon niet unlimited respawns. Want dan heb je juist wel, als je dus nog maar iedereen maar 10 keer terug kan komen of zo. Of zo vaak, dan weet je ook dat iedereen ook een stuk voorzichtiger zal spelen. Maar eindstand, ja, ik weet ook nog even niet waar ik naartoe moet gaan, maar ik sluit toch dadelijk af. Ik vind het toch even wel leuk, man. Te overcomplicated is het. Daar heb ik ook af en toe geen zin in. Ik denk dat mensen, ik had dat toen wel zo'n niet naar, maar oh nee, nou niet meer. Nee joh. Dus door die DayZ shizzle, DayZ heeft dat kapot gemaakt. Het development van hen nou. Ik denk dat dat hier hetzelfde zal gaan komen. Tot eigenlijk alle modders aankomen gerend. En nou ineens hals over kop gaan modden of wat, flikker toch op. Het is gewoon voor die developers gewoon easy, zodat ze niks hoeven te doen. Private Raoul. Nee ja. Raoul. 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 Zelf ook een naam. Guy. Guy Beam. Bam. Ik kan gewoon niet rennen omdat ik volgens mij nat ben of moe. Ik heb geen idee. 60 frames per seconde, hè. Hier werd je flink geschossen. Paddenstoelen zitten er ook in. Ah, pek, saai spel, hoor. Maar ja, ik heb geen zin meer. Dit is te saai met zo weinig man. Nee, ik denk dat dat spel eigenlijk, als het er zo weinig man zijn. Zoals nu, 14 man maar dat denk ik niet dat dat leuk is. Je moet echt joinen wanneer het drukker wordt, dus...